Een lietschalige nijbouw leek het de oplossing te wijzen voor het MFC Het Spectrum in Bedaad. Het multifunctioneel centrum kan door financiële redenen de holle net meer boven wetter houden. Oralier hebben ze mij verschillende werkgroepen dwaanwest om bij een oor tot een oplossing te komen. De meeste mensen zijn tegen tevreden, al lijkt het onderwerp toch heel gevoelig. Weer altijd bij ons werd het natuurlijk skuurt. Want ja, goed, er had een soort werk en tijd in zitten bij een heel soort vrijwilligers. Dus ja, het zal sowieso bij zo'n soort zeer doen. Want ja, er zit een tijd en energie in. Ja, je gaat een binding bij een gebouw. Dus daar zit natuurlijk pine. Dat is natuurlijk hartstikke zeker. En ja, het zwembad, ja, daar is geen direct eruit. Dus ja, dat zal een heel soort mensen zal ik zeer doen natuurlijk. Dus daar mag ik heel eerlijk in wijzen. Nou, wij zijn als dwarsbelang ben wij gewoon heel transparant richting iedereen. Dus alle nieuwsbrieven en alles wat bepraat wordt, dan wordt dat periodiek wordt dat gewoon met het hele dorp deelt. Vanuit het dorp probeer je met mensen ook wat te benaderen van nou, wat vind je ervan. En wij krijgen natuurlijk ook begeloeren mij. Zowel positief als negatief natuurlijk. Maar het hele verhaal erbij. Ja, dan haal je toch het idee van, nou, we gaan nou echt wel de goede kant op. En dat de mensen steeds meer beginnen te begrijpen van, nou ja, dit kan nog wel eens een goede oplossing worden. Toonsdioen binnen de nieuwe plannen van het centrum presenteert onder de gemeenteraad. De werkgroep spreekt van een noffelijke geerwerking met de gemeente en hoop je in het variën van 2024 meer te jaren over het besluit. Het is nog een multifunctioneel centrum, maar ja, het is een ingroot centrum met heel veel functies, maar het is net functies combineerd. Dus in deze nieuwe situatie is alles volle meer samenspel, waardoor de rond vol efficiënter wordt. En ja, het is ook waarschijnlijk belangrijk dat machineel op een gegeven moment akkoord jouwen, farben bouwen van machinalen. Van we gaan machinalen dwan en dan gewoon tekenen van we zitten machinalen geven ervoor. De vorige situatie binnen een paar potentiële gebruikers binnen op een lijst met uitstapt. Dus ja, bij al je lege rondes. Dus ja, als je dat weggaat, dan heb je misschien een het werkprobleem.